Weet u wie dit is? Ah, dat is de Frans. De Frans. De Frans, ja. Frans Timmermans. Ja, je zit van hier, hè? Die is van hier, ja. Ja. Jij tijd de nieuwe premier van Nederland waren. Ik weet het niet. Ik praat liever Nederlands met u. We zijn hier in Heerlen. Oh, sorry. Ja, tuurlijk. Dan praat je Nederlands. Maastricht praat je Maastrichts, maar in Nederland en Heerlen doe je het Nederlands. Geen dialect in Heerlen. Ik ken het wel, maar ik spreek het niet. Een nieuw dagelijks programma op L1 TV. Anne? Oh, Anne. Hey, Anne. Oh, Anne. Anne? Anne? Hey, Anne. Anne? Anne, we gaan het eens hebben over de politiek. Boring! Want na Charles Ruys de Berenbroek in 1918, Louis Behl in 1946 en Jo Kals in 1965 kan deze man zomaar de 4e minister-president van Nederland worden met Limburgse roots. Dit is zo dichtbij! Met een demissionair kabinet en zijn lijsttrekkerschap bij GroenLinks en PvdA vragen wij ons daarom af: hoe groot is nou de kans dat Frans Timmermans de nieuwe premier van Nederland wordt? En dat vind ik helemaal niet zo'n gekke vraag. En waar kun je dat nou beter vragen dan in zijn eigen hometown Heerlen? Of voor de Nederlandstalige kijkers Heerlen. Dag jonge mannen. Ik heb even een hele simpele vraag voor jullie. Hebben jullie enig idee wie dit is? Nee, ik zal het echt niet weten. Nee, geen idee. Nee. Ja, ik heb oprecht geen idee. Paulus de Bosgebouter. Paulus de Bosgebouter. Ja, zo noemen wij hem. Maar hij lijkt eerder op Pierre Cardin. Waar komen jullie toch vandaan? Waar de slurvenhuisjes staan. Ja, dat kan ik u vertellen. Ah, dat is de Frans. De Frans. De Frans, ja. Frans Timmermans. Oh, daar heb ik wel eens van gehoord, ja, maar geen gezicht erbij. Dat is de vicevoorzitter van de Europese Commissie. Thans de nummer 1 op de lijst van de GroenLinks en de Partij van de Arbeid. Ja. En komt hier uit de buurt. Die is van hier, ja. Ja. Jij tijd de nieuwe premier van Nederland waren. Ik weet het niet. Ik praat liever Nederlands met u. We zijn hier in Heerlen. Oh, sorry. Ja, tuurlijk. Dan praat je Nederlands. Maastricht praat je Maastrichts, maar in Nederland en Heerlen doe je het Nederlands. Geen dialect in Heerlen. Ik ken het wel, maar ik spreek het niet. Nou, ik ga dan maar uit fatsoen in het Nederlands verder met politiek verslaggever Jos van den Broek van L1. Jazeker. Hij volgt Timmermans al jaren op de voet en hij kan mij vast en zeker vertellen hoe groot de kans is dat hij minister-president van Nederland gaat worden. Het is geen kleine jongen. Hij heeft lang geleden daar in de Tweede Kamer gezeten. Was staatssecretaris, volgens mij voor Buitenlandse Zaken. Ja, en zoals Cruijff zegt, ieder voordeel heeft een nadeel. Hij is natuurlijk gewoon, hij is ontzettend ervaren. Misschien van alle kanshebbers het meest ervaren. Maar je kunt wel zeggen, ja, hij hoort wel een beetje bij de oude politiek. Waar eigenlijk de mensen nu afstand van willen nemen. Van weet je, we willen eigenlijk gewoon nu verfrissing, verjonging. Ja, hij is natuurlijk wel iemand die in het verleden ook aan de knoppen zat. En als mensen zeggen, ja, we zijn klaar met de mensen die het gedaan hebben, dan zouden ze ook klaar kunnen zijn met hem. Hij wordt toch een beetje gezien als de man van het verleden en misschien wat minder de man van de toekomst. Nou, onze Timmermans natuurlijk. Onze Timmermans? Onze Timmermans, ja. Voelt het wel een beetje? Jawel, dat voelt wel een beetje. En ik denk dat hij ook wel een stem gaat krijgen van ons. Gaat hij op hem stemmen? Dat weet ik nog niet. Ik wacht op meneer Omtzigt. Nou, ik stem op iemand anders. Oh. Maar niet op Timmermans. Nou, hij staat wel een van de partijen die op mijn lijstje staan. Ja, hij is een koempel, hè, dus ik vind het wel een goede gast, zeker. U als medekoempel gaat sowieso op hem stemmen? Ja, meestal was het wel GroenLinks, dus ja, kans is groot, zeker. En waarom niet op Timmermans? Ik denk dat hij te gedreven is met het klimaat. Voor wat hij in het verleden allemaal gedaan heeft voor de Partij van de Arbeid en wat hij gedaan heeft in deze functie, wat hij doet. Ja. Het sentiment dat hij een Heerlenaar is, weegt ook een beetje mee. Natuurlijk speelt ook een rol, natuurlijk. Speelt dat een rol, ja. Wat ik van Frans Timmermans vind, is dat hij altijd probeert de nuance op te zoeken. En in politiek gaat het is heel makkelijk om te zeggen, het is wit of het is zwart. Maar daar zit het nooit. In de samenleving is het nooit zwart-wit. Het is bijna altijd grijs. Het maakt het ook altijd ingewikkelder. Ja. Je ziet hem als een goede mediator? Ik geloof wel dat het een man is die goed kan verbinden, ja. Extra bijzonder dat het gewoon een man uit Heerlen is. Ja, natuurlijk. Heerlen voor president, toch? Dat zou mooi zijn. Heerlen voor president? Ja, zeker. Gaat hij de nieuwe minister-president van Nederland worden? Dat hij dat wordt. Want ik denk dat zijn partij GroenLinks
PvdA te klein is om alleenheerser te worden. We weten allemaal dat Omtzigt met zijn nieuw sociaal contract in de peilingen staat hij op dik 30. De Partij van de Arbeid GroenLinks staat daar wat achter, de VVD staat wat achter. Maar de grootste partij is aan zet en de grootste partij mag eigenlijk de premier leveren. Dus ja, wil hij ooit premier worden, dan zal GroenLinks Partij van de Arbeid wel eerst de grootste partij van Nederland moeten worden. En op dit moment staan de peilingen op? Ja, er staan op de peilingen op een goede dikke 20. Maar goed, het zijn natuurlijk ook allemaal schommelingen. Want Omtzigt staat natuurlijk met stip op 1, maar heeft nog geen lijst, heeft nog geen kandidaten. Dus alles kan dadelijk veranderen. Alles kan dadelijk veranderen. Alle peilingen zijn nog steeds dagkoersen. Dus het is wel ook een soort tombola. Het is bijna alsof je naar het casino gaat. Mevrouw uit Heerlen hoopt dat de kansen heel klein zijn dat Frans Timmermans premier wordt. Ja. Ja. Wat zegt uw gevoel? 50-50. Ja, niet al te groot, maar wel zeker een kans. Tja, nu vraagt u mij te voorspellen wat er politiek gaat gebeuren bij de verkiezingen. Met al die bewegingen is dat geloof ik dit jaar nog moeilijker dan voorheen. Ja, het kan alle kanten op gaan, hè? Het kan inderdaad alle kanten op gaan. Maar het lijkt mij wel heel erg goed dat er een wat andere wind gaat waaien als dat we de afgelopen jaren hebben gehad. Ja. Want ik heb het vermoeden dat als het wel zo gaat, dan gaat Nederland nog verder gebukt onder de zware klimaatregelen wat er getroffen worden. En daar ben ik het niet mee eens. U ziet het helemaal zitten? Wij zien het zitten, ja. Ja, dat zou heel mooi zijn. Mooi natuurlijk voor Limburg, mooi voor hem natuurlijk. Ja, en uiteindelijk gaat het dan natuurlijk om, de premier ben je toch de kapitein op het schip, ook naar het buitenland toe. Ja, en ik gun het hem. Ik hoop dat hij het wordt. Ik denk dat hij misschien wel van alle kandidaten het meeste ervaring heeft. Maar uiteindelijk gaat het om het spel. Ben je de grootste? Neem je het voortouw? Lukt het om een coalitie te vormen? Want het zou kunnen zijn dat de grootste het niet lukt. Nou, dan gaat de kluif naar een ander. Dus er zijn nog een heleboel mitsen en maren. Ja, hij heeft op zich goede papieren. Alleen als je de peilingen ziet en hoe ze schommelen, kan het eigenlijk nog steeds alle kanten op. En ik durf daar geen fles wijn voor te verwedden.